Hey Mats, ik denk ik kom gewoon via achter. Hè? Hoe laat begon voetbal? Ging voetbal kijken toch? Nee, dat is goed. Tijd geleden. Voetbal, ja. Maar andersom, dat jij bijvoorbeeld bijna altijd wel... Kun je even laten zien? Ja, oké, want het is een beetje... bepaal je dat al voordat je... Kijk, ik zie het meer, bijvoorbeeld als dit. Zeg maar, dit is binnen, dat is buiten. En zeg dat het open is, dan kun je mij aanzien komen, dan kun jij misschien... Oké, maar dat bepaal jij al voordat je weet wie er voor de deur is. Ja, maar in dit geval even. Dus we gaan nog even niet precies om hoe of wat. Maar op dit moment kun je alles, nou ja, kun je zien of ik naar kom of ik twijfel. Dus dit is geheel vriendschappelijk. Dit is neutraal. Dit is... Zo ben je echt freaky ook meteen. Ja, dit is zaak. Dus deze is aan jou. Jij mag even de deur zo goed als dit. Oké. Goedendag, ik ben Jovis getuige en ik wil jou redden. Want het einde is nabij, we hebben nog maar 10 jaar te leven. Schijn hem in zijn gezicht. Wat doe je dan? Wat doe je dan? Je hebt die 3 standen, wat doe je ermee? Ja,